Eeuw, het Ibrahim, woi woi. Eeuw, echte mannen, woi woi. Positiviteit, woi woi. Activiteit, woi woi. Negativiteit, woi woi. Geen tijd voor, woi woi. In wegen door, woi woi. Brain vlogs. Jawel, mensen, hier zijn Papa Khadija. Jawel, mensen, hier zijn we weer met de gloednieuwe video, dames en heren. Ik ben... Wat doe je? Wat ben je aan het doen? Nee joh, gek. Nee joh. Hey. Wacht. Nee joh, stop. Stop eens. Stop. Wacht je? Nee, wacht even. Hey. Nee, helemaal niet één. Drie. Nee, wacht even opnieuw, sorry. Sorry mensen. Jawel, hier zijn we weer met de gloednieuwe video, dames en heren. Ik ben Brahim en dat is... Pila. Nee, ga wel heel gek. Trouwens, voordat we verder gaan, vergeet alvast niet te abonneren. Feyenoord. En... Wat? Wat zeg je? Wat zei jij nou? Wat zei jij nou? Ga je nou gek doen? Heb je dat gehoord of niet? Oké, gaan we even vanuit dat er een fout is gemaakt. Oké, even rustig vriend. Want hier gaat iets niet goed. Oké. Ajax. Wat? Wat zeg jij nou? Wat zeg je nou? Wat zegt die gozer? Even wachten, wacht. Pizza. Wat? Je spoor niet jij. Jij bent niet Barkie jij. Jij bent niet 100. Nee, helemaal. Even mondje dicht, vriend. Vandaag, dames en heren, speciale video. Want we zijn uitgenodigd. Door wie zijn we uitgenodigd vandaag? Marokko. Door wie zijn we uitgenodigd vandaag? Antwerp. Ja, we zijn uitgenodigd door Nadir Asjabar. En waar speelt Nadir Asjabar? Die speelt bij... Ja, lekker. Zit gewoon niet meer... Antwerp. Die speelt bij ADO Den Haag. En voor wie ben jij vandaag? Wachten. Mensen, wil je even weten hoe dit afloopt? We gaan naar die Asjabar gaan volgen. Dat is onze backspeler hier bij ADO Den Haag, dames en heren. Het is een topper. Hij heeft ons benaderd om een video met hem te maken. En we gaan hem volgen. Want wij zijn echte... Echte mannen, papa. En wij geven iedereen alleen maar... Liefde. En wij zeggen altijd... Subtijd. Positiviteit. Aarde. Arrivederci. Arrivederci. Er is niemand die het doet zoals mij. Dus ik doe het. Hey, er is niemand die het doet zoals mij. Dus ik doe het. Winnen van mij, dan zit er weinig kans in. Want je weet, ik doe het. Maak je klein als Calvin. Doe het. Ik breng die harde flows. Hey. Gaat ADO Den Haag vandaag winnen, man? Ja, zeker weten? Ja. Ja, broer, slim, ja. Alles goed? Rustig. Goed? Ja. Ja? Wie was dat? ADO. Ja, broer. Geen spijt van de dingen die ik heb gedaan. Ze vijf tot in de nacht, dat doe je me niet na. Ik heb geen spijt van de dingen die ik heb gedaan. Ze vijf tot in de nacht, dat doe je me niet na. Geen spijt, no regrets. No regrets. Geen spijt, no regrets. Hola. We blijven maar. Oké. Nou, we zitten hier met de speler die net uit de hemel is beland. Was dat goed? Oké, maar je hoort heel veel spelers zeggen: ik krijg vertrouwen. Maar kun je een voorbeeld geven? Wat is vertrouwen? Vertrouwen. Nou, kijk, ik denk dat je dat ook wel hebt in het dagelijks leven. Soms heb je een groep van 20 kinderen. En één kind of twee kinderen vallen jou echt op. En dan ga je meer aandacht, onbewust misschien, geef je daar meer aandacht aan. Ja. En in die tijd had ik dat ook wel. Dat gevoel had ik dan. Ik had die trainer die riep me bij me. Die maakte zeg maar een beetje belangrijk voor het elftal. En dat ga je toch wel, dat ga je voelen. Ja. Oké, je traint een dag niet en je speelt op zaterdag wel toch wel in de basis. Dus dat soort kleine dingetjes, dat gaat jou wel... Dan het gevoel geven dat je belangrijk bent. Je gaat meer stappen willen zetten, nog extra ervoor, zeg maar. Iets terug willen geven. Ja. Vertrouwen terugbetalen. Ja, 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 ja. En dat jaar eigenlijk in de B2 had ik alles gespeeld eigenlijk.
heel goed. We eigenlijk alles basis. We vonden van PSV en wel eens van Feyenoord. We hadden geen verkeerd ploegje. Ja. En in de B1 werd ik ook aanvoerder. Dus hij maakte mij gewoon aanvoerder, zeg maar. En ja, in B1 is eigenlijk best wel een belangrijk elftal in een jeugdopleiding. Ja. Daar wordt wel gewoon aandacht aan gegeven. Dat is de eerste dat je echt tactisch... Ja, daar wordt het wel volwassen voetbal. Ja. Begint een beetje eigenlijk daar. Ik heb toen ook een stage weken meegemaakt met Marokko onder 17 toen. Destijds. En ja, dat kwam ook omdat ik gewoon, zeg maar, ja, ik liet goed spel zien. Ja. En alles ging eigenlijk vrij goed. Wat vind jij van dat Dest voor Amerika heeft gekozen? Ja, enigszins begrijp ik het wel. Ik denk, jongen, die wil veel minuten maken. En ik denk, bij Amerika heeft hij daar meer garantie op dan bij het Nederlands elftal. Want ik denk ook, internationaal val je dan meer op. Ja. Hoe meer interlands je achter je naam hebt, hoe meer in de picture komt. Ja, dus het zou een beetje krom zijn als Marokko je vraagt en Nederland. En jij weet, bij Nederland ga ik waarschijnlijk op de bank zitten. Dat je dan voor Nederland zou kiezen. Klopt. Dus het is eigenlijk soms gewoon ook eigen belang. In plaats van, ja, en dat vergeten veel mensen ook. Die denken echt van, dat is dus van, oh, die heeft meer met Nederland of hij heeft meer met mannen. Maar zo zit het totaal niet. Elke speler kijkt voor zichzelf van, waar liggen mijn kansen en waar kan ik mijn doelen bereiken. Ja. Dat vergeten veel mensen. Brian Vlogs. Bilal, kom die kant op. Bilal. Ja. Helpen. Doe je helpen. Ja, hoe ben je daar gekomen? Goed. Bilal. Ah, weer wel hoor. Jongens, nee. Feyenoord roepen. Kijk naar ze Ajax. Scoren, Feyenoord Ajax. Rustig. Feyenoord Ajax. Nee, kom. Sorry hoor. Ah, geef niet, hè. Geef niet. Waar gaan we zitten, Mo? Ja, ik weet niet. Ah, ja. Nee, joh, het is geen Ajax. Ja, die. Het is AD. Ewa, Mo. Rustig, broer. Rustig, man. Tranquilo, man. Ja. Wat zijn ze, hè? Nou, we gaan eens even kijken, dames en heren, of dat goed gaat komt tussen deze twee heren hier, zo. Kom op, Ajax! Nee, joh, het is geen Feyenoordje, gek. Ajax! Nee, joh. Wist je nog die dag? Wist je nog? Ja. Toen was jij boos, hè, op mij. Ja, Bilal. FC Utrecht, hè? Hè? Mootje. Nee. Wie is beter? Utrecht of PSV? Utrecht. PSV. Wat? Nou, gek. Utrecht of PSV? PSV. Zeker weten. Hij speelt bij Utrecht. Kijk, hij denkt Utrecht. B1. Ik denk dat dit een kans wordt, Bilal. Goed, dan na die 3 jaar bij Utrecht had het over? Ja, ik had een testwedstrijd bij Twente meegedraaid. Ja, en ook weer met mijn vader en mijn moeder daar naartoe geweest. Nou, dat was ook weer een hele eind rijden. Ik viel in slaap achterin. En ik kwam bij die wedstrijd aan en ik had die wedstrijd gespeeld. Ging vrij goed. Nou, ik kwam thuis, oké. En ik zou dan nog antwoord krijgen of ik was aangenomen. En ja, eigenlijk toen had ik al voor mezelf van, dit is iets te ver, je weet toch. De afstand dit is niet realistisch tussen Den Haag en Enschede is gewoon, is niet te doen. En ik had kon daar ook niet bij een gast... die mogelijkheid was er wel, maar ik had natuurlijk in die tijd een zieke moeder. En ja, dan moet je ook gewoon keuzes gaan maken van, ja, wat vind je voetbal belangrijker of ja, je familie. En ja, tuurlijk, daar kan je eigenlijk geen... De familie staat natuurlijk op één. Gezondheid van je moeder, vader en van jezelf. En in die tijd had ik een zieke moeder. Dus voor mij was eigenlijk die keuze snel gemaakt van... Ik wil het zo lang mogelijk, als die mogelijkheid er is, zo lang mogelijk bij haar zijn. En dat heb ik toen ook gedaan en totaal geen spijt van gehad. Dus zodoende eigenlijk heb ik die keuze ook daarop gebaseerd. Ja.
En was dat ook de periode dat je de overstap naar ADO maakte? Of, Ja, toen heb ik, dat was eigenlijk in die tijd, heb ik toen ook een stage bij Vitesse gelopen en bij ADO. Nou, bij ADO was ik toen ook vrij snel aangenomen, dus toen heb ik ook mijn jaarwoord aan ADO gegeven. Ik woon 5 minuten van het trainingscomplex. Ik zat gewoon op de fiets. Ja. Hoe ga je eigenlijk naar de trainings? Ja, lopend verschilt, soms op de scooter of op de fiets. Een paar oordopjes op. Ja, en dan gaan. Maar het verschilt of een teamgenoot komt je halen. Maar mooier kan eigenlijk niet. Je speelt bij een club van jou in de stad en het is zo dichtbij. Dus ja. Eigenlijk voor mij... En wat is jouw ambitie eigenlijk? Mijn ambitie, ja, natuurlijk is dat om zo hoog mogelijk te eindigen. En waar dat is, weet je tot nu toe. Nu weet je dat niet, maar gewoon keihard je best doen en uiteindelijk zien waar het strand. En je vindt het niet erg om achterin te staan? Nee, zeker niet. Vind ik juist het mooiste wat er is, vind ik dat. Ja? Mooi een slijding maken op de bal, vind ik het mooi. Een beetje miserd, een beetje regen. Heerlijk grasveldje doorglijden. En je bent wel iemand die met de trainer overweg kan? En, ik heb een hele leuke trainer. Ik heb hem vorig jaar ook al gehad. Virgilio Teixeira, prima trainer. En geen probleem in. Hele goede trainer in de omgang. Tactisch sterk en verder geen probleem meer. Jammer, onze spelers. Ja, zeker. We gaan ook wel spelen met de trainer van de Abraham. Ben je trainer? Nee, van de... ADO? Nee. Wat dan? Spelen. Ja. Met Abraham. Ja. Moeslava, Abdullah. We kunnen dan spelen. En donderdag gaan mee. Ik. Ga je spelen voetballen? Nee. Abraham. Ga je met Abraham mee? Ja, dat is wel ballen. Abraham. Ik zeg wie? Feyenoord. Trainen. Ja. Trainen, ik kom aan. Prime Vlogs. Nou, dames en heren, de tweede helft gaat zo beginnen. Ik weet niet wat hij allemaal heeft uitgekraamd. Ik ging even kijken voor een patatje. Maar ook hier verkopen ze geen patat. Dus ADO Den Haag, hartstikke goed, lekker gezond. Dus geef ik hem maar een broodje. Hij wil niet delen. Bief. Billen. Eeuw, ja, boesje. Mag ook. Met die. Hé, hey, Wille. Hey, hij maakt een grapje. Gaan we het agressief, broer? Wille, een klein stukje. Wille. Calo, aguantando charla de los fiscales. Para nunca más estar encerrado. Que nosotros nunca éramos de hacer bella. De estar en redes, de estar en redes. Okay. Deel 2. Dames en heren, jongens en meisjes. We gaan even vragen. Bilal, kiezen we nou Sparta? Wacht voordat je wat gaat zeggen. Of Utrecht. Utrecht. Wat? Yes. Nee. Ik ga je vallen. Nee. We waren vrienden toch? Yes. Laat mij een steek, hè. Zij Sparta net, toch? Kijk, hè. Ja, vriend. Hé, niet echt. Nee, Sparta is klapjes. Willem, wie Sparta shirtje? Wie Sparta shirtje, Willem? T-shirt. Wie Sparta t-shirt? Wee. Hallo, Aldo! Hey, rustig. Serieus, staan we hier, Bill en ik,
Wie komt ineens gewoon zomaar hier boven bij ADO? Check deze man. Gewoon met zijn Utrecht erin spelen, oké deal? Dan heb je echt scheid, of niet? Ja, veel scheid. Hey, wat broer, alles goed? Ja. Rustig? Ja, Allah, broer, hij liet me wel schrikken, zeg ik eerlijk. Wie? Oké, wat is dat cijfer? Hij? Nee, jij. Waarom dan? Hey, nee, in één keer. Ja, ik denk ook, we gaan het weggeven, kan niet toch? Maar wat gebeurt in één keer rechts buiten stond je, in één keer save je assist, dit dan? Moet, alles of niks. Allah, dat was wel gruwelijk. Ja. Maar die komen jullie alle drie uit dezelfde wijk? Of, uit... Ja, ik kom echt uit Schilderswijk. Schilderswijk, Molenwijk. En jullie komen altijd op die kraaitjekpleintjes, kwamen. Daar heb je die skills geleerd. Maar wat maakt hem zo uniek dan? Deze man hier. Ja. Goeie back. Hola? Linksbuiten, goede cross. Maar ik dacht rustig en zo, maar die rechtsbuiten daar is kin. Nee, in het veld ben ik anders. Dat is nodig. In het veld alles of niks. Buiten, rustig. Moet je bescheiden blijven. En, maar in het veld dan moet je gewoon. Het veld moet je losgaan. Wie is beter, Ajax of ADO? Oh, weet je zeker? Wat? Ja. Nee. Zo ver gekregen. Dat meen je niet. Ik heb ook een klein geitje voor Biele. Nee. Oh jee. Wow. Ik heb een shirtje voor jou. Nummer 34. 34? Waar staat dat voor, die 34? Voor Nouri, hè. Voor Nouri. Of niet, Biele? Ja. Ben je er blij mee? Ja. Wel aandoen, hè. Vanaf nu ben je voor ADO, ja? Hé. Hey. Wat zeg je dan? Ik kom knuffel. Ik heb, wij weten natuurlijk dat hij van geurtjes houdt. Dus nee, heb, broer. Ik heb ook een klein geitje voor hem. Nee. Maar goed, wat zeg je dan, Willem? Ga je hem openmaken? Dat is wel een hele aparte manier om cadeautjes open te maken. Ja, of dat trouwt het niet helemaal. Ja, ik denk dat ik het weer meeneem, shit. Wat ga je allemaal doen, Willem? Ik heb James Bond gehad omdat hij toch zo sneaky is. Hij is toch, hij kan zomaar weg zijn. Ik denk, we moeten wel iets met hem te maken. Wow. Prime Vlogs. We hadden het net eigenlijk al over van hoeveel energie en hoeveel tijd je vader... En mijn moeder ook, allemaal eigenlijk. Erin heen gestoken. Ja. En wat had jouw moeder eigenlijk? Mijn moeder had een chronische ziekte. Ze had, 48% longinhoud. Dus nou, je kan je dat voorstellen, wij hebben 100%. Dus dat is eigenlijk minder dan de helft. Ja, dat heeft ze vrij lang, ging dat gewoon goed. En ja, hoe ouder ik werd, hoe meer ik haar zeg maar pijn zag hebben. En wat voor pijn is dat? Nou, gewoon bijvoorbeeld je gaat met je moeder lekker naar buiten en ze gaat boodschapjes doen. En ze droeg dan altijd een tankje bij zich met zuurstof. En die had ze dan ook gewoon altijd in zo'n zuurstofslang. Dat was gewoon 24/7. En ja, dan ga je gewoon na 10 meter lopen bijvoorbeeld. Vroeger was het dan gewoon boodschap en dan kwam ze de auto en dan was ze moe. Maar ja, hoe laat het is, hoe oud, zeg maar, hoe oud het werd en hoe slecht het werd. Want hoe oud was ze ongeveer? Ze was 52 was ze. Dus ja, uiteindelijk, ja. Weet je, uiteindelijk doet dat jezelf ook pijn en daar haal je ook je kracht van uit. Ja. Ik heb daar heel veel kracht vandaan gehaald van, luister, kijk wat zij voor mij heeft gedaan. Ik wil dat gewoon terugbetalen, dat ze uiteindelijk kan zeggen, weet je wat. En ik weet dat ze gewoon alles kan meezien en dat ze trots kan zijn. Want hoe was die laatste, want het is niet heel lang geleden, hè? Nee, klopt, een jaartje geleden. Hoe heb je die laatste periode ervaren? Ja, ik heb, ja, dat kan je eigenlijk echt niet beschrijven. Kijk, ik heb ook, nu ga je nadenken, wel eens vraagt je moeder, misschien heb je dat zelf ook wel van, Brahim, kan je dit voor mij doen? Of vooral in de puberteit, dan ga je doen alsof je alles beter weet. Dan ben je koppig in de puberteit. Dus nee, dan kan je even snel naar de Albert Heijn, of nee, dan kan je even snel dit doen. En dan... vinden wij het als jongeren, vinden het dan belangrijker om op ons telefoon te zitten of achter de PlayStation. En uiteindelijk dan, als het er niet meer is, dan ga je het beseffen. Want nu, ik zeg je heel eerlijk, bijvoorbeeld als ze me nu zou vragen, nee, dan kan je naar weet ik veel waar naartoe gaan. Ik ga kruipend, ook al heb ik één been, ik ga kruipend ernaartoe. En vaak vergeten we dat eigenlijk je ouders zeggen altijd dingen om jou te helpen en jou uiteindelijk bewust te maken van dingen.
En wij vergeten dat we meestal als... Ik heb dat zelf die tijd ook gehad in de puberteit. Je gaat andere dingen, ga je boven belangrijkere dingen doen. En uiteindelijk, ja, is dat wat we vaak vergeten. En heb je al afscheid van haar kunnen nemen? Ja, ik had... vorig seizoen was dat. We hadden een wedstrijd uit tegen Quick Boys. En dat vind ik wel grappig. Ze had al buikpijn en je had al een beetje voortekenen. Ik heb ook een WhatsApp gesprekjes en die lees je dan wel eens terug. Er waren al een beetje voortekenen dat zoiets zou gebeuren. Mijn zus had de dag erna ook haar diploma-uitreiking van haar HBO. En ik had dan een wedstrijd gehad en het was best wel laat, avondwedstrijd met mijn vader. Nou, ze was thuis en ze was per se wakker gebleven om te wachten tot wij thuis waren. Nou, wij waren thuis gekomen en heeft ze gevraagd hoe de wedstrijd was verlopen. Nou, hadden we het gezellig gesprekje gewoon zoals we altijd hebben. Ze is uiteindelijk gaan slapen en rond de Rufjaar wou ze gaan bidden. Heeft ze haar Sheja daar neergelegd dan. En uiteindelijk, ja, is ze neergevallen en was dat het. Daar is het gebed. Nee, ze had het Sheja dat ze klaargelegd. En in de gang is ze dan neergevallen, want ze voelde zich niet lekker. Dus ik weet niet wat ze wel gaan doen, misschien naar de douche lopen. En ze riep de naam van mijn vader. Keihard en ze viel neer en subhanallah, ik weet niet hoe, we schrokken allemaal wakker en het was totaal geen harde klap, maar ja, uiteindelijk dan, ja, het gebeurt dan en dan ga je echt, ja, dan ga je heel veel dingen spoken door jou. Ik heb me er niet op voor kunnen bereiden, ik ben gewoon gaan slapen en ik werd wakker en ja. Je leven was in één klap... Ja, tuurlijk, een van de belangrijkste personen voor jou in het leven, die is er dan uiteindelijk niet meer. En ja, dat is gewoon heel moeilijk te beschrijven. En daarom wil ik ook meegeven aan de jeugd en aan de jongens die nu in de puberteit zitten of de meisjes. Van wat je ouders ook zeggen, ze zeggen het altijd om jou te helpen. Nooit om jou te pesten of wat dan ook. En ja, dat wil ik gewoon echt aan hun meegeven, dat ze dat gaan inzien. Want ja, als ze er niet meer zijn, dan pas ga je het beseffen en ga je het merken. Ik mis nu heel veel dingen die er niet meer zijn. En ja, dat is jammer. Wat mis je het meest? Nou, gewoon de telefoongesprekken. Mijn moeder was heel erg betrokken. Zoals ik denk wel, iedereen heeft dat wel met zijn moeder. Vooral wij natuurlijk. Als je vanuit school komt, zoon, waar ben je? Of als je buiten bent, zoon, waar ben je? Wat doe je? Gewoon dat echt in de gaten houden. En dat echt... niet dat mijn vader niet zo is, maar mijn moeder is toch daarin wat meer bezorgd over hun kinderen. Ja. En woon je nu alleen thuis? Nee, ik woon met mijn vader gewoon thuis. Met z'n tweeën? Ja, en mijn zus die slaapt ook wel eens thuis. En mijn broer woont al op zichzelf. En ja, het verloopt gewoon prima. Natuurlijk ook heel veel respect voor mijn vader daarin. Hoe hij ermee omgaat. En gewoon een man met een hart van goud. Die ook al hoe moeilijk die het heeft, hij blijft doorgaan. En ja, dan kan ik dat, het minste wat ik kan doen is dat ook meenemen in mijn sport en in mijn school dan. Dat probeer ik dan ook echt te doen. Ja, maar eigenlijk heb ik me wel geraakt om dat. Ja, weet je, we plaatsen soms dingen, onbelangrijke dingen, plaatsen we boven belangrijke dingen. En dat is gewoon zonde, vooral in dit leven. We vergeten heel veel dingen, begrijp je? Dat is jammer. Wees er voor je ouders zoals zij er voor jou zijn. Dankjewel, man. Geen probleem. Ja, de video heeft een andere wending gekregen. Dat is niet erg. Maar het is wel de realiteit. Ja. En ik hoef denk ik niks toe te voegen aan jouw verhaal. Wolle, ik mag je oprecht. Het was meteen, die klik was er meteen. En ik ga je zeker blijven volgen. Je bent op de weg naar iets moois. Inshallah. Of het nou in het voetbal zit of wat dan ook. Ik denk het belangrijkste is dat je gelukkig bent. Dat je goed voor je mensen om je heen zorgt. Dat ze goed voor jou zorgen. En voetbal is gewoon iets moois. Waar je alles voor moet doen om het proberen te halen, weet je wel. Dus ik wens jou gewoon echt alle geluk toe. Shukran. En het is duidelijk dat je een voorbeeld bent. En voor de kijkers, ik hoop dat jullie dit een toffe video vonden. Dat het een leerzame video is. Ja, Bilal kon hier niet bij zijn. Je weet, Bilal is af en toe vrij druk. Maar dat hebben we een beetje geknipt en zo. Ik wil ook wel iets naar jou toe, een boodschap. Ik heb jouw filmpjes natuurlijk, voordat we contact hebben, heb ik jouw filmpjes ook bekeken en voorbij zien komen. En ik heb dan ook echt oprecht vanuit de grond van mijn hart gewoon heel veel respect voor het feit hoe jij met Bilal daarin omgaat.
hoeveel geduld jij hebt. Want ik denk ook mensen zien alleen de filmpjes en weten niet hoe het achter de schermen eraan goed aan toe gaat. Maar ik heb daarin ook heel veel respect voor jou daarin. Dank je wel, man. En ja, ik denk dat ook veel mensen daar een voorbeeld van kunnen nemen. Dank je wel, man. Geen dank. Het mooiste met Bilal vind ik dat, waar de mensen niet bewust van zijn, is het feit dat ik in deze YouTube-kanaal ben begonnen, is puur om het feit om kinderen, jongeren, ook wel volwassenen te bereiken en te laten zien dat je alles kan bereiken wat je wil. Als ik iedere keer alleen in mijn eentje zo'n serieuze video zou maken, zou ik denk ik niet eens 100 abonnees hebben. Dus mijn middel om de verhaal aan de mensen over te brengen, is door een jongen die het syndroom van Down heeft. Dus door Bilal kijken mensen en kan ik mijn verhaal aan hun vertellen. Ja, en daarom heb ik daar ook heel veel respect voor. En denk ik dat alleen mensen daar een voorbeeld voor kunnen nemen. Dankjewel. Dat je juist hem gebruikt voor hetgene, ja, voor jouw filmpjes en voor wat jij wilt bereiken. Dat je daarin hem in meeneemt. Mooi kan eigenlijk niet. Dankjewel. Geen dank. Dankjewel. Mensen, ik hoop dat je een toffe video vond. Een leerzame video. Vergeet vooral niet om te abonneren, vergeet niet om te delen, vergeet niet te liken. Blij duimpje. Een blij duimpje. We zijn echte mannen. We geven alleen maar liefde. Liefde. En we zeggen altijd positiviteit. Love.